Ja, deze plek is net nieuw. Een historische gebouwen, 8000 vierkante meter, hebben we een plek gemaakt voor cultuureducatie, voor amateurkunst en voor de bibliotheek. En die is eergisteren geopend en iedereen vindt het fantastisch. Dus ik ben heel blij daarmee. Deze plek, daar stimuleren we de geletterdheid, we leren muzieklessen, we bevragen kritisch wat er aan maatschappelijke ontwikkelingen gebeurt. We denken na met z'n allen en ik denk dat dat heel belangrijk is in deze samenleving op dit moment. Want we hebben met z'n allen toch creatieve denkers, cultuurverbinders nodig. Daar moet je goed voor kunnen lezen, je moet er de verbeeldingskracht voor kunnen ontwikkelen. Dat hebben we allemaal overal nodig en daar is deze plek voor bedoeld. Om alles klaar te hebben. We hebben 4 jaar geleden, de gemeenteraad heeft toen het geld ter beschikking gesteld. We zijn hier 2 jaar is hier de aannemer de baas geweest. En zijn wij weg geweest. Ja, lijkt me een schitterend idee. Ik denk dat het voor iedere community heel verbindend kan werken om plekken te hebben waar je samen kunt werken aan verschillende dingen. Ja, ik denk dat het heel goed gegaan is. We hebben 2 jaar, Nan zei er net ook iets over, 2 jaar planontwikkeling gedaan met architecten en constructeurs en installatieadviseurs. Gewoon het goede plan bewaken om de visie van Huis 73 naar een gebouwontwerp te vertalen. En vervolgens 2 jaar lang met een aannemer dat ook nog van papier naar echte werkelijkheid te krijgen. En ik denk dat onze eerste indruk is nu dat het goed ontvangen wordt en de mensen er blij mee zijn. Dus dan zal het goed gegaan zijn, denk ik. Ik denk het begint met de visie van de gebruiker. Ik zelf vind altijd dat vastgoed, want dit is gewoon vastgoed, en zo'n project dat is geslaagd als het gebruik uiteindelijk goed faciliteert. En dat moet zo'n functie als Huis 73 zijn ding voor de stad kunnen doen en toegevoegde waarde voor de stad hebben. Dat is belangrijk, dus begin met de visie. Ja, en daarna is het een goede processturing. Je moet een goede architect erbij hebben, goede partijen hebben die dat plan uitwerken. En aldoor vanaf dag 1 die visie voor je blijven houden en met al je discussies en afwegingen die je in een planproces hebt, steeds blijven denken, de keuzes die ik nu maak, dragen die bij aan het eindresultaat wat we nodig hebben voor Huis 73 in dit geval. En dat is hier denk ik heel mooi gelukt. Het is voor kinderen en grote mensen? Het is voor kinderen, volwassenen, voor getalenteerde mensen, mensen die struggelen met leesvaardigheid, voor mensen die beginnen dementerend zijn of met armoedebestrijding, armoedehulp nodig hebben, tot mensen die gewoon geleerd zijn of studenten die hier zitten te leren voor college. Het is echt een huis voor iedereen. Dat vind ik een van de hele toffe dingen aan deze functie. Met een kwaliteit waar je ook iedereen gewoon, denk ik, blij mag zijn, trots mag zijn dat hij hier gewoon kan zitten en studeren.